beginnen meteen aan tafel met twee studiogasten, onze eerste twee gasten. Charles van Gogh van de Mise en Place Groep, hartelijk welkom. En Leontien Mees van Maastricht Marketing. Leontien, hoofddoel van Maastricht Marketing is mensen naar een stad trekken, een stad aantrekkelijk maken. En dat kan dan een groot gedeelte van de tijd niet. Een beetje een dubbel gevoel lijkt mij. Ja, dat voelt raar. Dat is inderdaad iets waar we natuurlijk mee bezig zijn veelal. Met name die stad zo goed mogelijk positioneren. En dat is ook wat we de afgelopen tijd wel zijn blijven doen. Om top of mind te blijven bij onze geselecteerde doelgroep. Hè, van de mensen die we graag in onze stad verwelkomen. Met name verblijfsgasten zijn dat. Dus daar zijn we mee bezig geweest. Maar we hebben ook hele andere doelgroepen aangeboord. Okay, zoals? Nou, onze bewoners, het hele verzorgingsgebied eigenlijk. Waar we natuurlijk al langer wel echt naar aan het kijken zijn. We hebben bijvoorbeeld een uitagenda op onze kanalen. Ja. Die heel vervuldig worden geraadpleegd natuurlijk door bewoners en omwonenden. Maar nu hebben we ook echt gekeken hoe kunnen we zorgen dat dat gevoel, dat Maastrichtse gevoel, wel gewoon bij de mensen in huis terecht kan komen. Ja. Dus dat hebben we gedaan door allerlei dingen online en digitaal te doen die voor hen belangrijk waren. Ja, want inderdaad top of mind blijven in deze tijden, vooral online. Kun je een paar voorbeelden noemen? Wat doen jullie dan qua campagnes of acties op dit moment? Nou, niet echt campagnes dat we dus inderdaad aanzetten dus, om deze kant op te komen, maar wel met blogs vertellen over de stad. Dus die stad zoals we hem al positioneren, daar nog meer diepgang aan geven. Ja. Wat we bijvoorbeeld wel hebben gedaan, is dat we tijdens Magisch Maastricht, wat natuurlijk niet doorging, wel een outdoor campagne hebben gehad in het noorden van Nederland en het westen van Nederland. Dus eigenlijk boven de rivieren. Waarop we heel duidelijk het gevoel van Maastricht over hebben willen brengen. Om toch daar ook mee top of mind te blijven. Want dat is natuurlijk wel iets waar we ook volgend jaar hopen wel weer gewoon vele bezoekers mee te trekken. Ja, gelukkig wel een goede zomer gehad. Een topzomer volgens mij. Als je ook naar jouw participanten luistert, wat zijn de reacties daar over de zomer? Ja, het was natuurlijk een fantastische zomer. Het was soms zelfs, en ook in het Heuvelland, we werken heel graag samen met Visit Zuid-Limburg. Je ziet dat ook daar het soms best wel druk was. Dus spreiding is wel iets wat key is voor de komende periode, voor de komende jaren denk ik. En daarmee gaat ook die samenwerking nog meer diepgang krijgen, denk ik. Ja. Maar het was een topzomer. Ja, het was een topzomer. En ik denk ook omdat men met name heeft kunnen zien wat wij als gebied, waar wij voor staan. Hè. We zijn natuurlijk de Good Life Capital, hè, Maastricht. Dat zijn we ook echt. Ja. En dat is wat mensen nu zoeken. Ze zoeken een beetje rust, ze zoeken ruimte, ze zoeken met name gastvrijheid. Zoeken gastvrijheid. Je hoort ook vaak het woord lokaal vallen. Hè. Mensen hebben het lokaal gezocht. Ja. Blijft dat, denk je, als dadelijk ook weer het vliegtuig richting Valencia mogelijk is? Ja, ik denk zeker dat dat blijft. Ik denk dat er veel mensen, met name de doelgroepen waar wij ons op richten, dat die veel bewuster worden van wat ze aan het doen zijn en zijn zoekende inderdaad naar ervaringen, belevenissen. En die hebben natuurlijk heel vaak te maken met je verbonden voelen met het gebied waar je op dat moment bent. Ja. Niet alleen maar het aanschouwen als bezoeker, maar er ook onderdeel van worden. En dan is Maastricht natuurlijk wel een stad wat een uitgesproken lokaliteit heeft en ook een uitgesproken cultuur heeft. Dus dan kun je dat ook heel goed voelen. Zeker. Ja. Maastricht ook de thuisstad van jouw bedrijf, Charlie, van Mise en Place. 2020 was voor jou, hoe zal ik het zeggen, een pittig jaar en dat is misschien nog wel een understatement. Een heel bijzonder jaar. Een bijzonder jaar. Faillissement van Mise en Place. Ja. Dat gaat je niet in de koude kleren zetten, denk ik. Nee, een aantal faillissementen. We hebben natuurlijk het merk wel kunnen behouden, maar we zaten in Spanje, in Oostenrijk, in Duitsland. Nou ja, en vanaf feestjes vanaf 50 personen sturen wij dan de mensen. Nou, als die feestjes niet meer gegeven mogen worden, om wat voor reden dan ook, dan kun je met niemand sturen. Nee. Dus we waren compleet irrelevant geworden. Ja. Dus wij zagen in maart de omzet van een 8 miljoen per maand naar 0. Alles ging uit de boeken heel snel. Nou ja, je bent ondernemer, dus dan moet je een hele harde beslissing nemen. Dus Spanje, Oostenrijk, Duitsland en Nederland, de werkmaatschappijen, die gingen heel snel richting faillissement. Ook door de steun. Ik bedoel, je kreeg dan heel snel steun, maar dat was toen nog niet bekend. Dus wij waren heel actief in de retail en distributiecentra en Coolblue en Albert Heijn, iedereen gebeld. Dus we hadden binnen 2 weken, ik geloof, voor 500.000 omzet alweer binnen. En onze studenten gingen gewoon lekker werken. Ja. Maar ja, toen werd je in één keer helemaal gekort op die steun. Omdat er net omzet op kwam. Mocht dat weer niet. Nee. Dus ik denk dat achteraf gezien heel goed is geweest om dat te doen. Ja, en dan krijg je een hele heftige, hele zware periode. En alle clichés die kloppen. Dus noem er maar één, hij klopt. Hij klopt.
Prikkelt je dan of irriteert het jou als je dan soms hoort van... Ja, ze trokken wel heel vroeg de stekker eruit. Wat vind je daar dan van? Of vind je niks van? Wat anderen vinden, ik vind niks van het weer. Nou, het regent weer. Ja. Ik vind niks van de geschiedenis, daar kun je niks aan doen. En over anderen praten, dat doe ik al helemaal niet. Daar hoort er niet bij. Nee. Ja, wat ze vinden, vinden ze. Wij konden er echt niks aan doen. Het was zo snel dat het allemaal ging. Ik denk dat we het gewoon juist hebben gedaan. We hebben niemand benadeeld. Echt, er is geen enkele partij behalve de Nederlandse overheid. Nee. Nou, bij al die miljarden kan er een paar ton nog wel bij. Ja. Dus dat vind ik niet zo spannend. Nee. En inderdaad, ja, even stilgelegen, maar nu weer volop aan het opbouwen. Ja, we hebben, in het begin was het even de donkere wolken, het donkere bos. De yin en de yang, die hoort ook bij het leven. Aan de afgrond groeien toch wel bloempjes, maar ja, je moet ze even zien. Ja. Dus ik heb ze gevonden, ergens in augustus hebben we gezegd, we gaan het gewoon weer opbouwen. We hebben de merken nog, dus laten we kwalitatief, net zoals in de jaren 90 op de hotelschool in Maastricht, helemaal terug naar het begin. Dus we hebben met 4 personen begonnen. En heel snel daarna kregen we allerlei aanbiedingen van partijen, investeerders, equity, noem maar op. Mensen die het toch interessant vinden. Het is een heel goed merk. En wat wij deden was best wel goed. We hadden toch 9000 studenten aan het werk. Die toch met 4 borden op tafel, et cetera, het mooie, de gastvrijheid van Limburg kunnen uitdragen iedere dag. Dus we zijn aan de gang gegaan met investeerders. En we zijn nog steeds aan het voorbereiden om veel meer online te gaan doen. Studenten komen niet meer naar een kantoor. Ik denk dat de uitzendwereld het ook weet. Je moet online actief zijn, maar wel trainen, wel selecteren, wel die kwaliteit, wel onboarden, wel die kwaliteit, wel die gastvrijheid. En dan gaan we een soort social hubs creëren. Dus ik ben met een aantal hoteliers bezig, een aantal plekken in het land waar onze studenten samen kunnen komen, een kop koffie kunnen drinken. Dan heb je een social hub. Ja. En op welk moment ben je dan voor aan het bereiden? Want dat is lastig. Op welk moment mag het weer? Wat hebben jullie voor ogen? Gisteren kregen we een routekaart van onze overheid. Ja, die is niet echt voor de horeca. Nee. Men is nog steeds bezig met de volksgezondheid. Ja, en dat is niet oké. Want er is ook een mentale gezondheid. Ja. Van die 9000 studenten van ons, die is nu op een kamertje ergens zitten. Sommigen zijn in Maastricht begonnen in februari. Hebben geen medestudenten gezien, hebben geen school gezien, hebben geen universiteit gezien. Die zitten daar maar wat uit het buitenland, 9000 kilometer van huis. Daar wordt te weinig aandacht. Dat is mentaal heel ongezond. Ja. En daar wordt geen rekening mee gehouden. En ik vind dat we voor 10% van de bevolking, die misschien duizenden jaren nog hebben te leven, zijn we miljoenen jaren van jonge mensen weg aan het gooien. Ja. Dat vind ik. En niet een hele gezond. sector. En die sector die volgt dan daarna nog een keer. Ja. Terwijl we gewoon wel kunnen, kunnen gewoon open. We moeten onderzoeken doen naar de lucht. Waarom 30 personen? Als je een Mac hebt waar er 300 op afstand kunnen zitten. Denk daar eens goed over na. Dus ik vind dat de overheid veel meer met de sector in gesprek niet alleen moet zijn, maar ook doen wat ze zeggen en zeggen wat ze doen. En dat merk je gisteren dan ook weer. Ja, het wordt nu weer uitgesteld. Ja. We moeten niet klagen, weet ik ook wel. Doorzetten. Het gaat weer een keer open allemaal. Maar we vergeten toch wel dat er heel veel mensen hun spaarcentjes op hebben gemaakt. En de spaarcentjes van de kinderen. Het is op. Er is niks meer. En dan wordt iets te makkelijk wellicht gezegd van ja, we maken als overheid ook een fout. Ja. Planning, hoe gaan jullie met die planning om? Want je maakt als Maastricht Marketing ook een planning. Maar ja, alles schuift continu. Dat zijn dynamische planningen. Maar misschien nog goed om even terug te komen op wat ik hier aan tafel hoor. Is wat we de zomer ook heel duidelijk hebben gemerkt. Is dat we die horeca ontzettend misten. Want alles was open. En na de zomer ging het natuurlijk weer dicht. En toen bleven de winkels eigenlijk een tijd open. Hè? Ja. En toen zag je dat die horeca juist voor die spreiding had kunnen zorgen. Ja. Die we dus niet konden garanderen. Ja. Waardoor we weer allemaal dicht moesten. Ja. Ja. Dus het is, je hebt die samenwerking heel duidelijk nodig. En ik denk zeer zeker dat die horeca juist heel erg goed voorbereid was. Die was perfect geweest als die open was gebleven. Ja. Dus ik hoop dat straks anders kan. En om even terug te komen op jouw vraag. Ja, dynamische planningen. Dus we proberen heel erg te kijken naar de kern. Toch ook wel de lange termijn in ogenschouw te houden van wat is nou onze stip op de horizon en wat doen we dan nu op de korte termijn om daar wel aan bij te dragen. Ja. Hè? Want om nu alles over een andere boeg te gooien en te zeggen we halen straks die massa de stad in, ja, daar zijn we natuurlijk niet voor, want dan zijn we verder van huis. Ja. Dus wel blijven bouwen om richting die stip van op die horizon te komen. En dan rekening houden met een TEFAF wat nu naar september is verschoven. Ja, TEFAF is een goed voorbeeld, want daar zijn we heel nauw bij betrokken. We werken heel nauw samen met TEFAF om ook echt het merk TEFAF aan het merk Maastricht te verbinden. Ja. Daar zijn we al een tijdje mee bezig. Maar nu zijn we ook samen aan de tekentafel van de bureaus om te kijken, de reclamebureaus, om te kijken hoe brengen we dat merk nou echt dichter bij elkaar. Met het oog op de komende 30 jaar. Ja. Om te zorgen dat echt een onderdeel
onderdeel van de stad blijft. En dat wij ons ook kunnen laven aan dat merk wat ongelooflijk groot is natuurlijk. Wel in een niche, maar een bereik heeft, daar zeg je u tegen. Internationaal niet en kwaliteit en kwaliteit. TFAF uiteraard ook voor jullie belangrijk, maar in het algemeen waarschuw jij ook al meerdere malen van er gaat dadelijk zo'n tekort zijn aan goed personeel voor grote evenementenpartijen. Ja. Als we de hockeystick krijgen, dan is het paniek. Ik weet nu, ik word al gebeld, hè. September wordt dan de festivalmaand. Ja, hoezo? Ja, dus watercross naar september, alles naar september. Daar kunnen we helemaal niet aan. Ik zou nu al 5000 studenten kunnen regelen voor september. Ik heb er misschien 50. Ja. Dus dat gaat mis. Dat moeten we ook niet willen. We moeten geleidelijk weer terug naar de oude situatie, die er absoluut weer een keer komt. Daar ben ik heilig van overtuigd. Maar er zijn van de 500.000 mensen in onze horeca in Nederland die daarin werkten voor COVID. Ik denk dat er 50.000 tot 100.000 zijn vertrokken. Naar de zorg, naar de logistiek. En als je dan op zaterdagavond lekker bij je kinderen thuis voor die uitzending van wil je dan nog wel terug naar de horeca. Dus ik ben niet voor omscholing. Absoluut niet. Hou ze vast. Bedenk dingen met ze. Ga dingen samen voor mij wat online doen, maar laat ze niet vertrekken tot onze branche. Die branche is prachtig. Want dadelijk in kwartaal 3 of kwartaal 4 heb je de kans dat er geen evenementen niet kunnen doorgaan, heel zwaar, omdat er geen handjes zijn. Maar uw bruiloft kan niet doorgaan. We hebben 10 locaties, maar we hebben geen personeel. Nee. Dat krijg je te horen over 2 jaar. Denk ik. En dat gaat dan weer aan de gasvrijheid net van ons precies. Limburg. En dat is wel een van de belangrijke pijlers onder ons succes natuurlijk. Hè? En van Maastricht, maar van heel Limburg en met name Zuid-Limburg is dat natuurlijk een hele belangrijke aantrekkingskracht die we daarmee... We moeten nu bezig zijn met de mensen. En zich vasthouden, goed voor ze zijn, plannen maken, roosters maken. We gaan niet meer die overuren zomaar cadeau krijgen. Daar moet je nu al mee bezig zijn als ondernemer. Dus de horeca zal wel wat duurder worden, maar wel exclusiever. Ja. We gaan ook allemaal reserveren. Komen we niet onderuit. Het is here to stay. We gaan natuurlijk die takeaway en we eten meer thuis. Maar we zijn thuis ook gewend om een lekkere chablis te drinken inmiddels. We willen niet meer een flesje van €2. Dus in de horeca gaan we ook betere wijnen bestellen. Ja. Maar die doelgroep waar wij... Maastricht en Limburg op ons richt, is ook bereid wellicht om die paar euro meer te betalen voor kwaliteit en gastvrijheid. Ja, dat is ook de reden waarom we vanuit Maastricht Marketing eigenlijk al onze marketing-euro's inzetten op verblijfsgasten. Dat wil niet zeggen dat het mensen zijn met een dikkere portemonnee. Maar dat zijn wel mensen die bijvoorbeeld sparen om een weekend naar Maastricht te komen of door de week naar Maastricht te komen het liefste. En daar dan ook graag optimaal van willen genieten. Dus ook bereid zijn om wat extra te betalen inderdaad. Ja. We kunnen het merk Maastricht en Limburg nu nog beter positioneren. Dat is wel een voordeel bij dit hele gedoe. Mooi, om met een positieve noot af te sluiten. Charles van Gogh, Leontien Mees, hartelijk dank.